jongens en vamkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want ja, het is nou Tomketiet. Drok. In de trein is het zo drok dat er een vreemde man bij u komt te zitten. Romke is ik mij en hij roept wat lekkers bij die man. Net waan, Romke. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint hier. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. De trein. Hip, hop, hip, hop. Daar heeft Cornelia oer de diek. In haar boekenbuik zitten Romke en Tomke. Romke, Tomke en Cornelia zullen op reis, maar de trein is niets. Oh, hoera! Oh, ja, bij mij in de trein. Ben we er al haast bij het station, Cornelia? Tjoh, daar is het station al. Nog even geduld, Tomke. Wacht je, dan zal ik eerst een kaartje keepje. Kip een kaartje van mij, Cornelia. Oors mij net in de trein, hè? Ja, dat komt wel goed, Romke. Ik keep je eerst een hoenenkaartje van die, een binnenkaartje van Tomke en een gewoon kaartje van mijzelf. Cornelia helpt de pinpas uit de tas. Ze drukt op een heleboel knopjes. Bloep, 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 bloep. Er komen 3 kaartjes uit de machine. Eén voor Cornelia, één voor Tomke, één voor Romke. Hé, de trein komt! Tjumma, de bjemmen gaan dicht en de auto's bij de wachtje. Ja, de reden lichten knipperen en ik ga de bellen. Jip, Tomke en Romke, net te dicht bij het spoor komen. Dat is gevaarlijk. Tomke! Tomke! Ik shut de trein al! Oh, wat kiet er uit! Wacht je trein, wij mag ik mee! 2 grote lichten komen dichterbij. De trein begint stadiger te rijden. Even later stopt het er bij het perron. Er gaan maar een paar mensen uit de trein. Dan stapt Cornelia erin, met Romke en Tomke. Ik wil voor het eruit zitten, Cornelia. Dan kijk alles mooi zien. Ik wil ook voor het eruit zitten, ja? Dat ook is voor het zien, Tomke zitten, Romke. Dan kun je beide naar boeten zien. Jere? Goed. De conducteur blaast boeten op het fluitje en dan begint de trein te rijden. Eerst stadig, maar heel tijd hudder en hudder. Tomke truwt een hoorstje in het ruut. Hij wil niet missen. Tomke, de trein riet door het wetter. Hij riet net door het wetter, Romke. Hij riet door een bregen. Ja, en ook kunnen de poortjes net door de spoor bregen. Ze mat op de trein wacht je. De trein begint weer stadiger te rijden. Even later stopt de trein weer. Ben we nou al in snits, Cornelia? Moet wel uitstappen. Nee, hè? Hier moeten we meesken uit de trein en kunnen er weer meesken instappen. Er komt een deftige meneer in. Hij had een bruine tas bij hem en een paraplu. De man shot naar Tomke en Romke. En naar Cornelia. Pardon, is dit plakje naast dat hoentje vrij? Ja, Jer. Je kunnen wel naast Romke zitten. Daar is plakken, oh. Hé? De trein begint weer te rijden. De deftige meneer doet zijn tas iepen en helpt er een bril uit. Die zet er op het puntje van een oors. Dan neemt er een krante en teert die iepen. Hij shut net naar Tomke, Cornelia en net naar Romke. De man leest. Ik wil altijd zo sloeg in de trein. Even de ere tegen dan. Oh. Ik roek wat. Wat roekst u dan, Romke? Ik roek worst. Lekkere worst. Worst? Het wetter rint me om mijn tosken. Dat ken het, Romke. We zitten hier in de trein. We zijn net bij de slachter. Du dreemst. Nee, ik dream echt net, Tomke. Ik roek worst. Maar waar komt dat wij? Romke kijkt met de snuit hoe de vlier.
Nee, hij roept neer bij Cornelia. En ik net bij Tomke. Romke springt weer op een bank. Snuf, snuf, tot hij bij de tas van de deftige meneer. Aha! Ik heb het voen. De worst zit in de tas van die meneer. Wat roept dat lekker. Wat heb ik zin om een stukje worst. Romke shut om hem heen. Cornelia had de eer nog dicht. De meneer leest in de kranten en had niet in de gaten. En Tomke, die shut toch het ruut naar de bootjes en de auto's op het dik. Romke vrotte snuit een eindje in de tas van de meneer. De worst zit op een broodje. Ik moet je het poetsje steken. Dan ken ik er beter bij. De meneer deed de kranten om. Romke had hem stil. De man leest weer verder. Gelukkig. Romke loekt het poetsje met het broodje een eindje uit de tas bij. Dan neemt er een grutte hap uit het broodje. Dat smaakt. Ik neem nog een grut hap. En nog hier. En nog hier. En dan is het broodje met worst op. Romke slikt hem om het bek. Wat weer dat lekker. Nien lijkt de deftige meneer de kranten del. Hij shut op zijn horloge. Eerst maar even een broodje, ik dacht. Van reizigen krijg ik altijd zo'n honger. Oh. Dit komt op een kop verkeerd. Ik kroep kou onder de bank. De meneer stek de hand in de tas om zijn broodje te krijgen. Hij vielt en vielt. Oh, Wat is dat nou? Waar is zijn broodje? mijn broodje met worst. Waar had om je lekkere broodje zitten? Waar stond dat in? Ik net. Nee, echt wie net. Hallo mevrouw de kangoeroe. Ga je mijn broodje met worst opeten? Nee, ik net. Ik zit te slepen. Waar had dat dan in? Mijn broodje had net samen pootjes kregen. Oh, wacht er eens even. Waar zit daar onder de bank? De man loopt Romke onder de bank waai. Romke shut een beetje bang. Romke, hast je het broodje van die meneer opeten? Eerlijk zei ze. Ja. Maar die worst die roekt er zo lekker. De tas die iepen en ik hier zo'n honger in. Doe, hast je mijn broodje opeten? Fraai is dat. Als ik de conducteur op, dan zet hij deze uit de trein. Oh, toch is gewoon. Nee, net uit de trein. Ik zal het nooit weer doen. Echt weer net. Sjurgens, wat ik hier in mijn boekenbuk ha? Pak mij Pak maar lekkere koekjes. Lekkere koekjes. Mijn chocolade erop. Kan ik jou een koekje ontbieden, meneer? Graag. Ik ben gek op chocoladekoekjes. Even later komt de conducteur om de kaartjes te stempelen. En wat shut er daar? Romke, Tomke, Cornelia en een deftige man. Mij alle chocolade om de moelen. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jou is het die nog gauw een tuut. Dag. Uit dit fjord. Ik sterf van het ruut. Daar gooit hij een aas. Ik zwaai die uit. Het is dit al heel lang een oud huis leeg in het dorp. En Pier voelt er wel even in sjen. Maar Marieke doet dat net. Ah nee. Romke. Bah. Pier en Marieke
jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke dag kom maar mooi. Fratsen, elke dag kom maar mooi. Het oud huis. Krekt boeten het dorp, aan het eind van een stil leentje, stiet het oud huis. Het stiet al heel lang leeg. De ruiten lezen eruit, de meeste dakpannen zijn er afwaaid en het gas in de tuin om het huis heen stiet wel een hele meter hoog. Op een middag staan Pier en Marieke bij het begin van het leentje. Het was stoofje, hè? Ja, vanzelfs wel. Daar wen het om eens genien. Maar je wij daar wel komen? Ik zou net weten waarom net. Van waar is dat huis dan? Van genien, denk ik. Het zit al heel lang leeg. En je kom nou maar. Maar wat was er dan? Sjen otte wat de heljen is. Was erin? Ja, wat kin. Even later sloepen Pier en Marieke toch het hege gas naar de voordeur van het oudhuis. Maar al hoe wrak en briek die doordrek uitzocht, hij zit goed op slot. Pier kreeg het er geen beweging in. Krijg die door net iepen. We moeten terug eruit. Geen domme. Ik blijf je wel stil. Waarom? Om uit te zien. Als er hier onkomt, fluit ik. Goed? Oké. Hey, jou maar even een kontje. Oké. Als Pier binnenstiet, mat er hem de spinregen uit het gezicht vaaien. Overal hing je kleverige treden. In het schiemer tjuster zocht er hoe je zelfs in een huis al het onkruid groeit. Stroken behang hing je bij de morendel. Alles stonk er muffig en zoer. Het is er deer stil. Pier huvert. Hoe is het daar? Vies. Het stonkt hier. Dat is net verder. Oh, jawel, Jer. Maar ik zocht eerst even om je heen. Dat was net boppen. Hey, Boppe? Ja, dat zou een trap wezen, net. Of wees bang. Bang? Nee, Jer. Wees ook bang voor wezen. Weet ik net. Geen nou dus naar boppen. Ik hoor je de wacht wel. Oké. In de gong achter een door vindt de trap. De treden kreeg je als Pier stapje voor stapje omheen klimt. Het slacht hem in de hals. Hij weet net wat er Boppe aantreffen zal. En kinderen Marieke je nog wel jaren? Marieke? Marieke! Wat is er? Fluitjerus! Maar er komt geen hier aan. Ik wil even jaren wat ik het jaren ken. Oké. Haast het jet? Ja, Wat is nou? op het trap. Ik ben haast Boppe. Is het griezelig? Nee. Maar Pier vindt het wol griezelig. Het kreekje van het traptrain, een los gedien dat in hier begint te wapperen van de wien. Het bin alle van die akelige loeren. Hij woe dat er hier nooit om begon wie. Pier stiet nou op een zouder en hoe een dochter een dooriepen. Zo dit een slipkamerke westa. Hij kiep het voorzichtig om de hoeken van de door. Er stiet nog een bed en er laat een oud krantenhoede vliegen. Een kapotte stoel hing het skientje in het bed om. Ineens zocht er wat bewegen. Pier slag de hoorn van de moelen van de schrik. Wat wie dat? Er skeert wat onder de kranten. Het ritselen nog even. Maar nou is het stil. De kranten ek. Deer stil. Neert meer te sjen. Wat wie dat? Een moes misschien, die nou onder de kranten zit? Pier huvert. Hij doort het kamerke net verder in te gaan om te sjen. De kranten beweegt een beetje. Hij jet weer wat ritseling. Pier draait hem om en hij roetst bij de trapbel. Marieke, ik kom er aan, Jer. Gelukkig. Het bleef nou al die tijd.
Hé, wat juist wiet. Is er wat bad? Ja, ik zou er net heen gaan als ik daar weer. Maar wat is er dan? Vertel op, wat had je doen? Een best. Bist? Wat voor bist? Ja, ik weet het net. Maar ik had zelfs zien. Een akelig best. Dat zit er Bob op een van de kemmekes. Kom maar, ik wil je waaien. Ik blow je net langer steen. Kom. Och, ik ben eigenlijk net bang, maar Maar wat? Zou die onvallen? ik denk het al. Maar ik zei kst. En ik ga hem riocht in negen zien. Hey, dat mast altijd waan met gevaarlijke besten. En door ze eruit naait. Uitnaait? Oh, Pieraat, komt er hier nog in? Nee, hoe is net bang voor te wezen. Hij is van benauwdens onder een kranten kroept. Onder een kranten? Wie het zal iets best? Het wie een grote kranten. Hé, wist wat? Als hij mooi weggaan, vraag ik of Hendrik mij gaat. Die broer? Ja, die zegt nergens bang voor. Als je dan te keer dat huis in gaat, kan hij die wel helpen om dat muister te vangen. Muister. Ja, dan zei ze toch dat de Bob een muister ziet? Of tenminste raar best. Maar ik weet net of die broer... Oh, die doet echt alles. Ik leeuw dat ik morgen net ken. Ja, ik zou eens Heid helpen. Oh, nou, hoor hem man dan. Ik ken de hele week net. Als Pier jongen zijn bed leidt, stopt het zijn Heid hem nog even in. Hast een mooie dag aan Jood? Hast ik nog wat belibben? Nee, niet bijzonders. Had Heid van de week echt nog wat te dwaan? Een putje of zo? Een putje? Dus? Ja, jong, worden nog. Toen moet nodig meer worden. Maar de haren nog knippen. Ik zou de auto nog helemaal... Ik ga van alles nog te dwaan. Hoezo? Woest me helpen soms? Ja, dat lijkt het mij leuk. Nou, ik weet net wat ik heb. Maar dat is geweldig. Opraad. Als Stoma van een week maar alles helpt, dan kunnen wij de sneur wel even gezellig buurt. Goed idee? En dan oma lekker sliepen. Grote held van mij. Ja, wel te rusten. Het is komen. Waar zit er op een schommel? Dat is Willy, mijn vriendin. Maar je kent op schommel, kist je hoe heug het kijken. Waar zit er op een schommel? Heer, dat is Willy, mijn vriendin. Hey, maar ik kijk er eens op een schommel. Hey, dat is juist hoe hij rekent. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou.